Geluk is een utopie. Het leven is niet een en al geluk. Het leven is inderdaad accepteren dat er ook ongeluk is. En dan in al die verschillende kleuren en palet aan emoties, zeg maar, en gebeurtenissen. Dat is het leven. Ik heb ooit een hele mooie quote gelezen ergens over dat het leven als een herberg is en dat er soms allemaal emoties binnenkomen. Verdriet, wat de boel kort slaat. Of woede, wat er rondraast. Maar dat het zo belangrijk is om die emoties ook te verwelkomen. Boosheid kan heel vaak een reactie zijn omdat je eigenlijk heel verdrietig bent over iets. En als je dus die emotie even toelaat of daarnaar luistert, dan kan dat je dus laten zien van, oh, eigenlijk kwets dit mij gewoon heel erg. Of eigenlijk heb ik hier gewoon heel veel verdriet over. Ook als ik me op 60% of 50% voel, dan is dat wat het is. Ik ga niet dat stemmetje wat hier zegt, ja, maar dit kan je helemaal niet. Dat mag er zijn, maar ik ga hier gewoon dan nu doorheen. En dan is het maar zo. Het voelt bijna alsof je in een vliegtuig zit en het is niet meer het gevoel dat het vliegtuig neerstort. Je voelt de turbulentie en het is real, weet je wel. Het is echt wel dat je denkt, ha. Maar je hoeft niet, het stort niet neer. Je weet ook dat je op een gegeven moment weer gaat landen. We moeten zeker alle mooie momenten delen, want het leven is prachtig en het is fantastisch. En er zit heel veel moois in. Maar laat ons ook delen de momenten dat het moeilijk is. En laat ons ook delen waar we mee worstelen. En nou, hoeft echt niet met iedereen, maar wel met de mensen die dichtbij ons zijn. En bij de mensen die we vertrouwen.